Het was inpad pakken en dus de sleutel dus afgeven en weg. Zijt een van de bewenners die het oranje weekend in huis uit moest. Voor eerst mij net ingen de seniorenwenningen onder Bopperwij meer in. Verleden weken was het bij een inspectie die de wenningcorporatie Woon Friesland op dit stuit in heel Friesland uitviert, asbest ontroffen. Dat wordt nou voorthellen. Alles wat op zolder ligt, dus er ligt ik glaswol op voor de isolatie, dat wordt ik verwijderen. En in de keuken en bijkeuken wordt alles veel eerst verwijderen en wordt alle net skimmaken. Dan wordt definitief verwijderd dat het een vlierbedekking is of vitrage. De 13 bewenners, ouderen rond 90 jaar, moesten voortdurend haar huizen uit. Dat is nevens het veiligheidsprotocol van de wenningcorporatie. De bewenners vinden het tieren vervelend, maar benauwd voor haar eigen zoons haar ze net west, zei het Woon Friesland. Je weet met name senioren. Senioren in die zin ik grubbracht mij asbest. Het is vroeger oeral tapast. Wij weet ik maar tapast werken. Dus die mensen op zich daar net bang voor. Dus in die zin is ik net van schrokken. Nee. Asbest dat brekt en hem in de lucht verspreidt, kan kanker veroorzaken. Maar de laatste onderzoeken in de wenningen stellen de Koudemers en de wenningcorporatie wat dat onbelangrijk gereest. De luchtmeting heeft uitwezen dat in ieder geval het net in de lucht zit. En dat is een hele geruststelling op voorhand al. Dus de verdere onderzoeken met uitwijzen van waar het nou wel precies zit en in hoeverre daar nog risico's aan verbonden zijn. Maar dat weten wij morgen. De skiermaakoperatie het wordt 2 weken. Voor de bewenners is vervangende wenruimte zocht bij familie op vakantiepark De Kuilaard of in het plaatselijke pension. Ben van Brug, zo'n 60 jaar, moet je voor eerst het hier terugkomen. Je mis de dingen, je computer en je boeken. Wat mist u nu het meeste in uw woning? Nu, hier, terwijl u hier zit? Mijn espresso-apparaat. De koffie die u hier drinkt? Ook goed. Maar die kan niet tegen een Italiaan op, hè?